In de Utrechtse wijk Zuilen is weer iemand weggepest vanwege haar seksuele geaardheid. En wat gaat hij daartegen doen? De burgemeester van Utrecht is hier, Aleid Wolfson. Ja, het is natuurlijk buitengewoon treurig maken als je om je seksuele voorkeur wordt weggetreiterd. Wist u er al van? Of hoorde u er eigenlijk vandaag voor het eerst van? Nee, het speelt al een tijdje. En we hadden ook al, nou, daar kan ik niet te veel over zeggen, maar de politie had ook al wat technische voorzieningen getroffen om te proberen de jongens die dat doen, om die in de kraag te vatten. Dat is niet zo eenvoudig. Want Camera, bedoelt u dat soort dingen? Nou ja, onder andere. Het is een groep van ongeveer 30, 40 Marokkaanse Nederlanders in Zuilen, die daar van heel licht overlastgevend tot ernstig crimineel is. Een gedeelte zit er ook vast. De politie is er veel scherper aanwezig, is ook veel alerter. Dan kan je niet begrijpen waarom het nog voorkomt. Nee, maar omdat je zo'n groep van 30, 40 jongens in zo'n wijk, die kun je niet de hele dag volgen. Die kun je niet één op één een politieagent opzetten. Ja, we hebben nu een tijdje geleden ook al die ouders van die kinderen persoonlijk uitgenodigd. Hebben ook persoonlijk van welke kinderen? Van die Marokkaanse kinderen? Van die Marokkaanse kinderen in die wijk. En die gemeenschap zelf, dat is natuurlijk het dubbele. We zitten zelf ook enorm mee. We zeggen ook, wij worden daar ook allemaal door gestigmatiseerd. We hebben die wijkteams op orde. We zetten er die straatcoaches in. Steek dat geld nou gewoon in goede politie inzet. Ga nou niet al te veel zweverig doen met coaches en zo. Jongens komen van, het zijn vaak jongens, komen van heel jong, 2, 3, 4 jaar, laat op straat. En leren daar die straatcultuur. En wat we nu proberen te doorbreken, die coaches doen daar een voortreffelijke rol in. Trekken ze aan hun oren, brengen ze naar huis, spreken die ouders aan. En als je zo die club uit elkaar haalt en voorkomt dat die nieuwe aanwasser weer komt, dan doorbreek je dat. Stoppen met al die onzin die zich richt op, nou, we komen er zo nog over te spreken, cursussen kickboksen voor randgroepjongens, zodat je gesubsidieerd in elkaar kan worden geslagen. Als ze kickboksen, bijvoorbeeld al of niet gesubsidieerd, gaan ze in elk geval niet een transseksueel uit hun huis pesten. Vindt u het nou echt normaal? Vindt u het nou echt normaal dat we dit nou voor een rare opvatting? Nou, ik ben het vanavond met de collega Witteman eens, meneer Rutte. Ik word door meneer Knevel bijgevallen. Nou, het moet niet veel gekker worden. U slaat wel stoere taal uit, en terecht. En er is heel wat aan de hand. Maar er komen per paar jaar komen weer nieuwe generaties van die rotjongetjes aan. En daar zitten die straatcoaches op en daar zitten gezinscoaches op. Net over iets heel anders. Namelijk dat u 10 miljoen uitgeeft uit een budget, ik weet niet eens hoe het heet, wijkenwerk of zo. Leefbaarheidsbudget. Vies woord, hè? 10 miljoen. Om de buurt dit soort zaken gefinancierd wordt. Want wat vindt u ervan dat dan in een van uw moskeeën een gemeenteloket is geopend? Gescheiden voor mannen en voor vrouwen? Dat is niet gescheiden, dat is één gemeenteloket. Nee, dat is geen gemeenteloket. Het is een loket in de buurt van de moskee geopend, waar 2 mensen werken, een man en een vrouw. En de mensen mogen zelf kiezen waar ze binnen gaan. En er wordt soms gezegd dat vrouwen liever vrouwenzaken met een vrouw bespreken. Die vrouwen namelijk, die vrouwen die willen in de meeste gevallen, is mijn ervaring, gewoon meedoen. Ja. En ik krijg nu eigenlijk te horen van hun omgeving die zegt, doe nou vooral niet mee. Joh, dat hoeft ook niet meer, want die meneer Wolfson heeft voor jou al geregeld dat er een aparte mevrouw is met een apart loket, wat ook nog een uur eerder dicht gaat, want je moet op tijd thuis zijn voor het koken. Dus het is toch gewoon door religie ingegeven? Ja. Nee, daar is behoefte aan. Ik ben laatst op een bijeenkomst. Behoefte aan vanwege die religie? Nee, ook mensen die niet, speelt ook mee, maar ook niet. Ook vrouwen die zeggen, dat komt ook voor, vrouwen die zeggen, ik bespreek een vrouwenprobleem. Maar wat zijn dat dan voor problemen? Nou ja. Vrouwenproblemen? Ja, ik bedoel, jullie nodigen geen vrouwen uit. Het is hetzelfde als inderdaad in zo'n theater waar gezegd wordt tegen Marokkaanse meisjes, de eerste 5 rijen zijn alleen voor vrouwen. Als er een bordje bij had gestaan, alleen voor negers of alleen voor joden, was de wereld te klein geweest. En nou staat er alleen voor vrouwen en dan vinden we het allemaal normaal. Andries Knevel, er is een rel ontstaan een tijdje geleden, omdat jij als EO-corrivé op televisie in EO-zendtijd een verklaring hebt ondertekend. Ik zat in een documentaire die we als EO wilden maken om te laten zien dat binnen orthodox-christelijk Nederland er verschillende visies mogelijk zijn op de vraag hoe God hem heeft geschapen. Niet dat hij het heeft gedaan, maar hoe hij het heeft gedaan. Wat is er gebeurd bij mij dat ik een verklaring onderteken die ik nauwelijks heb gelezen, die ik even gauw schrap en waarvan ik zeg, hupsakee, doe maar. Weet ik niet, vermoeidheid, de klok die tikte door. Op donderdag om 8:30 kreeg ik een sms'je van Trouw, het dagblad Trouw. En in dat sms'je stond excuses voor de kop die wij hebben gemaakt. De kop was over de hele pagina 3, EO verlaat het scheppingsgeloof. Ik ben hier bij deze beide mannen, broeders, 1,5 jaar geleden geweest. Ik had toen een boek geschreven hierover, waarin het allemaal al stond. Ik heb na 31 jaar weer eens geleerd hoe ongelooflijk veel impact een beeld heeft. 30 seconden beeld maakt kapot wat ik in maanden heb willen opbouwen. Natuurlijk zijn er ook andere rubrieken, zoals Nova. Oh, je bent weer naar Barneveld gegaan. Nee, Nova heeft dat gedaan. Camera in Barneveld. Ja. Kijk maar, Barneveld, kom er maar in. Barneveld. Andries, ik hoop en wij bidden voor je
Dat je terugkomt naar het geloof in de schepping zoals het in de Bijbel staat. Zou het kunnen, wat deze man zegt, dat hij wil gaan bidden, dat je weer gaat geloven dat de wereld in 6 dagen gemaakt is? Nee, want ik vind namelijk dat geloof en wetenschap een thema is. Dat is mijn hele passie. Het is vandaag Goede Vrijdag. Dat betekent dat Jezus aan het kruis is genageld en dat Jezus op een gegeven moment overleden is en dat hij een paar dagen later weer opstaat. Hè? Maar dat hij opstaat, dat kan natuurlijk niet. Dat hij is opgestaan, hè, wat christenen geloven overmorgen, Pasen, dat op historisch zeer goede bronnen berust. En Maar goed, die opstanding hoeven we niet te betwisten. Nee, maar die hoeven helemaal niet te. Maar dan is hij niet dood geweest. Dat is het. Je kunt niet dood zijn en dan 2 dagen dood zijn en dan weer opstaan. Laat ik één voorbeeld nemen. Draait hoe gaat het nou met je? Nou, nu weer erg goed, Paul. Nee, maar zonder gekheid. Hoe gaat het? Is het nu klaar? Nooit meer gezeur, EO, braaf, niks Ik hoop dat met deze uitzending en de Volkskrant van morgenochtend ik er een streep onder heb gezet.